Brexit-zorgen van vissers houden aan en politie had het rustiger qua inbraken, maar dan wel weer veel drukker met overlast en verwarde personen. Maar er gebeurde meer deze week. Kijkt u mee naar een overzicht van dag tot dag. Er zijn in Zeeland nog veel te veel woningen met bijvoorbeeld enkel glas of slechte isolatie, vinden de provincie en het Rijk. Om je huis te verduurzamen kon je al een lening aanvragen bij het Nationaal Warmtefonds, maar vanaf nu betaalt ook de overheid mee. En daarvoor is 7 ton beschikbaar. Dit zijn de kunststofkozijnen aan de voorkant. De nieuwe voordeur die er straks in komt. En voor- en achterzijde op het dak zonnepanelen. We wilden een lening van het warmtefonds omdat ons geld raakte eigenlijk op. Van de ene verbouwing gingen we naar de andere verbouwing en de bodem kwam in zicht. En op deze manier was het gewoon een hele makkelijke manier om geld te lenen. Nu ligt er nog een oude laminaatvloer in met een oude houten ondervloer. Die gaat er volledig uit tot op het zand. Dan gaan we de vloer isoleren met een houten of een betonnen vloer. Elektrische vloerverwarming en daarover een mooie topvloer. Dankzij het warmtefonds en de provincie kunnen mensen nu geld lenen tegen een rentetarief van ongeveer 1,5%. Dit is een lening met een lage rente en dat heeft ermee te maken dat binnen ons fonds niemand een winstoogmerk heeft. Aan de andere kant is het zo dat ook de Rijksoverheid een behoorlijke duit in het zakje heeft gedaan, waardoor we ook daadwerkelijk een aantrekkelijke rente kunnen bieden. Verder hebben we de kozijnen boven vervangen en de balkondeur volledig in de kunststof. Deze deur die vervalt en zetten we een nieuwe kunststofdeur om het hoekje. En dit oude kozijn gaat er volledig uit en wordt ook in de kunststof gezet. De provincie hoopt dat dankzij hun bijdrage nog meer mensen hun huis energiezuinig laten maken. Wij hebben natuurlijk met elkaar afgesproken in 2030 te komen tot een reductie van de CO2-uitstoot. Een behoorlijke reductie. En dat moeten we op alle fronten doen. Dus ook voor wat betreft de woningen. Het volgende wat we nog gaan doen is nieuwe keuken. We zitten nu nog met gas. We koken nog op gas. Nieuwe keuken is op inductie. We gaan volledig van het gas af. cv-ketel gaat eruit. Er komt een warm waterboiler. En met de elektrische vloerverwarming en de zonnepanelen is het dan helemaal oké. Werknemers van Cargill in Sas van Gent hebben deze week het werk neergelegd. Vakbonden FNV en CNV hadden de staking uitgeroepen omdat onderhandelingen over een nieuwe CAO zijn vastgelopen. De bonden eisen een loonsverhoging van 5%, maar daar wil de voedingsstoffenproducent niet in meegaan. Volgens de vakbonden maakt het bedrijf misbruik van de coronapandemie door te stellen dat er geen geld is, terwijl het bedrijf in het boekjaar 2019-2020 een van de hoogste winsten ooit boekte. Natuurlijke onkruidbestrijding, dus zonder gif, kost gemeentes 2 tot 3 keer zoveel geld en is veel minder effectief. De rechter heeft nu geoordeeld dat het verbod op ouderwets plantengif, dat sinds 2016 van kracht is, helemaal niet rechtsgeldig is. En dan zou je denken dat gemeenten na deze uitspraak van de rechter weer snel teruggrijpen naar de goedkopere en effectievere gifspuit. Maar dat doen ze niet. De verleiding zou wellicht groot zijn om het toch weer te doen. Vanwege de volksgezondheid is het niet voor niks natuurlijk dat het destijds niet meer is toegestaan. Daar heb je als overheid ook rekening mee te houden. Dus het zou niet verstandig zijn om het weer te doen. Een van die plekken waar de verleiding groot is om de gifspuit weer te pakken is de begraafplaats in Bieselingen. Ja, een begraafplaats, dat is iets waarvan wij gewoon vinden dat hier picobellen bij moet liggen. Hier heb je een soortje halfverharding. En bij die halfverharding dan komt het groen komt er heel snel door. En vroeger dan ging je met de spuit en dan deed je dat 2 of 3 keer op een jaar. En dan had je het hele jaar rond had je gewoon een normale grijze halfverharding. Ja, en nu is het gewoon heel snel dat dat groen er al doorkomt. En ja, daar krijg je wel eens klachten over. De gemeente Capelle is wel gaan nadenken over alternatieven. Misschien moeten we gewoon accepteren dat onkruid erbij hoort. De hele wijk aan de noordkant van Wemeldingen gaan we herinrichten. Waar normaal gesproken de klinkers tegen elkaar aan liggen, wordt hier bewust een open ruimte gecreëerd om een wat groenere straat te krijgen. Dat is ook goed voor je waterverwerking. Hè? Dus ja, daar zullen ze nooit kunnen klagen over onkruid, want het is een bewuste keuze geweest. En uit een rondgang langs alle Zeeuwse gemeenten blijkt dat de ene gemeente best te spreken is over de nieuwe vorm van onkruidbestrijding, maar dat de andere ronduit ontevreden zijn. De gemene deler is wel dat iedere gemeente tegen de veel hogere kosten aanhikt.
Sinds het gifverbod borstelen, branden en vegen de Zeeuwse gemeenten zich suf om onkruid tegen te gaan. De milieuvriendelijke methodes zijn minder effectief, arbeidsintensiever en dus ook veel duurder dan het gebruik van bestrijdingsmiddelen. Gemeenten in Zeeland zijn gemiddeld 3 keer zoveel geld kwijt sinds 2016. Toch zijn er onderlinge verschillen als het gaat om de tevredenheid van onkruid bestrijden zonder gif. Zo zijn Rijmerswaal, Goes, Borselen, Veren, Middelburg en Vlissingen best te spreken over de resultaten van branden, borstelen en hete lucht. Schouwen-Duiveland, Noord-Beverland, Hulst en Sluis zijn niet echt enthousiast, maar vinden dat het redelijk gaat. En Tholen, Capelle en Terneuzen zijn ronduit ontevreden. Verbijstering op Tholen. Na het ziekenhuis dat verder van de inwoners van Tholen en Sint-Philipsland komt te staan, is nu ook duidelijk geworden dat de huisartsenpost Bergen op Zoom verruilt voor Roosendaal. 16 kilometer verderop. Een onaangename verrassing. Ik vind het een verschraling, een verarming van de huisartsenzorg op Tholen. Ik denk dat ze het niet zoveel kan schelen hoe wij daarover denken. Nee, we doen er niet echt toe. Ja, de pap is al gestort, hè? Althans zo klinkt het wel. Dus daar was ik ook wel totaal door verrast. En ik had verwacht dat er toch wel een stukje discussie zou zijn. Het ziekenhuis hier in Bergen op Zoom verhuisde al naar Roosendaal. En dat nu ook de huisartsenpost hier verdwijnt, is opnieuw een klap in het gezicht van de inwoners van Tholen en Sint-Philipsland. Wie straks in de avonden of weekenden met spoed een huisarts nodig heeft, na een ongelukkig geval of voor een kind met hoge koorts bijvoorbeeld, die moet straks ook naar Roosendaal en is dus langer onderweg. De huisartsenpost is nu nog gevestigd bij het ziekenhuis in Bergen op Zoom, maar verhuist over 5 jaar naar Roosendaal. De huisartsen uit de regio willen de hap onderbrengen in het nieuw te bouwen ziekenhuis daar. Als je de kwaliteit van die huisartsen spoedzorg wilt blijven garanderen, dat het beste is als je met het ziekenhuis meegaat naar die nieuwe locatie. Want dan zijn wij direct gelieerd ook weer aan de spoedeisende hulp van het ziekenhuis. En daarmee kunnen we de kwaliteit het beste garanderen. De Zeeuwse huisartsen doen het wel op meerdere plaatsen in de regio een hap vestigen. Maar de Tholse en Brabantse huisartsen kiezen daar bewust niet voor. Juist omdat we die huisartsenpost bij de spoedeisende hulp organiseren, is die kwaliteit voor de mensen in Tholen juist beter gegarandeerd als dat we iets doen waar ze vervolgens toch nog het risico lopen dat ze doorgestuurd moeten worden. Want dan verliezen ze juist tijd. Zowel Tholse politici als inwoners voelen zich voor het blok gesteld. Hiervan zijn we ook niet op de voorgrond meegenomen. En dat maakt het zo schrijnend. Ze luisteren niet naar je. En dat gaat er niet om dat ze naar mij moeten luisteren, maar dat men naar het volk luistert, naar wat de mensen in de straat vinden en de mensen waarvoor ze het zouden moeten doen. De huisartsen hier in de regio Tholen-West-Brabant, zij kunnen zelf besluiten waar zij hun huisartsenpost vestigen. Net als dat het ziekenhuis zelf kan beslissen waar zij een nieuw ziekenhuis bouwen. Daar heeft de politiek, de lokale raadsleden, de wethouders, maar ook de minister in Den Haag weinig tegen in te brengen. Maar er is verontwaardiging over het feit dat inwoners niet zijn gehoord en niet zijn betrokken bij dit besluit. Dus dat zal nog een politiek staartje gaan krijgen. De rechtszaak over de moord op een bejaarde vrouw in Oostkapelle blijft zich voortslepen. Woensdag bleek er een nieuwe getuige te zijn en de advocaat van de verdachte wil dat onbekend DNA, gevonden op het slachtoffer, verder wordt onderzocht voordat de zaak echt behandeld kan worden. De 78-jarige vrouw werd in mei 2019 doodgestoken in het appartementencomplex waar ze woonde. Haar buurman wordt daarvan verdacht. Vissers maken zich zorgen over de gevolgen van de Brexit. 3 weken na de invoering van de handelsdeal wordt duidelijk dat er nog minder vis mag worden gevangen dan gedacht en dat Noorwegen nu plotseling ook de vismachtigingen heeft ingetrokken.
Na een week op zee te zijn geweest, wordt het bovendek weer schoongeschropt. Sinds de Brexit-deal inging, nu 3 weken geleden, kregen de vissers een vergunning om in Engelse wateren te vissen. Die vergunning, gebaseerd op de Brexit-deal, gaat Engeland nu verlengen voor een jaar. De Brexit-deal bestaat uit de afspraak dat er gemiddeld 25% minder vis gevangen mag worden in de Engelse wateren. Maar naast die afspraak mag Engeland zelf de randvoorwaarden bepalen. En dat maakt de vissers onzeker. Dat kan negatief uitpakken. En aan wat zouden we dan moeten denken? Verhoging van een bepaalde maaswijdte, extra gesloten gebieden. We worden daar al geconfronteerd ook met hele grote windparkgebieden. In het verleden hadden we daar redelijk overleg mee. Nou, dat heeft ze nou niet meer tussen Nederland, EU en Engeland. Dat kan allemaal eenzijdige maatregelen zijn. En daar is, ondanks dat akkoord, is daar niks aan te doen. Mocht Engeland bepalen dat de mazen in het net ruimer moeten, dan kunnen bepaalde vissen er makkelijker doorheen glippen, wat nadelig kan zijn. Ondertussen krijgen de vissers ook te maken met indirecte gevolgen van de breuk tussen de EU en het Verenigd Koninkrijk. Dat Noorwegen op dit moment gezegd heeft, wij geven ook aan de EU op dit moment geen machtigingen om te vissen. Wat betekent het bijvoorbeeld voor de Zeeuwse vissers dat ze daar nu niet in kunnen? Nou, er zijn op dit moment normaal in deze tijd al 3 Zeeuwse vissers in Noorse water. Op dit moment zijn er 2. En die hadden een visvergunning aangevraagd om de Noorse zone te vissen. Nou, die kunnen op dit moment krijgen die geen vismachtiging van Noorwegen. En kunnen daar ook dan niet vissen. Als ze over het hele jaar daar niet kunnen vissen in de Noorse zone, dan ze toch tussen de 10 en de 15% economisch verlies hebben. Wat er vooral inhakt bij de vissers is dat er gemiddeld 25% minder vis in de Britse wateren mag worden gevangen. Omdat het om een gemiddelde gaat, verschillende percentages per vissoort. Zo ligt bij wijting, een voor Zeeuwse vissers belangrijke vissoort, het verminderingspercentage op 40%. Goedemorgen, u spreekt met de luisterlijn. De telefoon staat roodgloeiend bij hulplijnen in Zeeland. Mensen hebben het moeilijk in deze tijd. Ja, ik snap het hoor. Ja, dat is heel lastig hè. Nou, van de avondklok gaan we het waarschijnlijk nog merken, maar bij de lockdown, zeker de afgelopen weken, merken we dat het drukker is. Echt veel drukker. Heeft u daar bijna elke nacht last van? Ja? Wij merken ook dat het de groep die ons weet te bereiken, dat zijn ook wat jongere mensen. En dan wil ik ook de groep noemen, de mensen die werken overdag, die alleen thuis zitten te werken. En je merkt dat die behoefte ook in die groep gewoon blijkbaar meer aanwezig is op dit moment. Geen dank hoor, dag. Staatsbosbeheer gaat de komende weken 500 populieren kappen bij Kortgene. De bomen zouden te oud zijn en daardoor kunnen ze omvallen of takken verliezen. Buurtbewoners zijn een petitie begonnen omdat ze nu pas over de kap horen en de oude bomen niet kwijt willen. Maar deze populieren die staan zo ver van de dijk. Ik zie zelden of nooit een tak of een grote tak op de weg terechtkomen. Ik ervaar ook dat de dijk heel geliefd is bij fietsers, bij toeristen, bij wandelaars, bij mensen die hun hond uitlaten. Die komen ook mee omdat dit zo'n mooie dijk is door die iconische populieren. De coronacrisis heeft positieve, maar ook negatieve invloed gehad op de criminaliteitscijfers van de politie over vorig jaar. Er werden iets meer misdaden gemeld, maar dat valt in het niet bij de groei van de hoeveelheid overlastmeldingen. Eerst het goede nieuws. Het afgelopen jaar daalde het aantal autodiefstallen met 17%. Diefstal van fietsen, bromfietsen en scooters daalde met 13% en er werden 2% minder inbraken gepleegd. Maar het ging niet overal beter. De incidenten waar verwarde personen bij betrokken waren namen met 20% toe. Inbraken in auto's stegen met 60% en meldingen van jongerenoverlast stegen met 91% naar zo'n 2500 meldingen vorig jaar. Een forse toename. Nou, die stijging die verklaren we op 2 manieren. De eerste is corona. Jongeren vervelen zich. En dat uit zich ook bij sommigen in overlastgevend gedrag. Zeker niet bij alle, maar wel bij een aantal. En het tweede punt is, omdat meer mensen natuurlijk ook thuis zijn en thuis werken, wordt ook sneller overlast ervaren. Onlangs zorgden jongeren nog voor veel overlast in Vlissingen en Soeburg. Maar volgens de politie komt het in heel de provincie voor. Eigenlijk zie je het wel door heel Zeeland heen dat het aantal overlastmeldingen is toegenomen. En natuurlijk Walcheren, dat sprong eruit door een aantal incidenten die hebben plaatsgevonden. Maar in zijn algemeenheid kan je het zeggen dat het wel Zeeland breed dat we die stijging wel zien. De politie houdt de overlast in de gaten, maar gaat de aanpak nog niet veranderen. Verwacht wordt dat de overlast na de coronacrisis weer af gaat nemen.
Naast de stijging van de jeugdoverlast viel ook op dat er veel meer meldingen worden gedaan van verwarde personen. GGZ-instelling Emergus zag die stijging ook, maar vindt het nog te vroeg om deze stijging aan de coronacrisis toe te schrijven. En startende ondernemingen kunnen vanaf april ook aanspraak maken op een van de steunmaatregelen van het kabinet. En zo kan ook deze ondernemer rekenen op steun. Ik ben al 26 jaar ondernemer en nu krijg ik de stempel startende ondernemer, omdat ik in februari begonnen ben. Schaap kreeg geen steun omdat hij geen omzetcijfers uit 2019 kon laten zien. Een van de voorwaarden voor Rijkssteun. Hij is blij dat hij daar nu wel aanspraak op kan maken, al komt de hulp wel veel te laat. Zo zijn we ruim een jaar verder zonder dat we iets hebben gekregen. En ja, en ik hoop dat dat op tijd komt voor heel veel bedrijven, horecabedrijven in Nederland. Komt het voor u nog op tijd, voor uw bedrijf? We zijn nu al zo lang aan het knokken, dus we blijven echt overeind. We weten alleen nog niet hoe. En misschien zullen we hier of daar nog ergens aan moeten kloppen. Maar nee, dat straks de deuren weer open mogen in Zeeland van de horecabedrijven, dat gaan wij zeker meemaken. Het bouwen met Lego heeft Alois Ponselet al eerder door lastige tijden geholpen. En nu er weer groot verdriet is, helpen de Deense speelgoedstenen hem daarmee om te gaan. En richt hij zich nu op de tentoonstelling van al zijn modellen in het Industrieel Museum. In 4 jaar tijd heb ik 3 keer in een depressie gezeten. En ik kwam op een gegeven moment bij vrienden, samen met mijn treesje. En die man die zat ook 2 dagen in de ziektewet per week. En ik zeg, wat doe je dan die 2 dagen? En toen nam hij me mee naar boven en er stonden Lego modellen en hij zei, daar bouw ik Lego. En toen dacht ik, verdorie, vroeger heb ik Meccano gespeeld. En dat lijkt me wel wat. Werkt het ook een beetje therapeutisch? Zeker weten. Want als je hiermee bezig bent, nou dan vergeet je de rest hoor. Nu heb je een tijd niet kunnen Lego'en, een aantal maanden, want je hebt voor je vrouw moeten zorgen. Vanaf april vorig jaar tot 29 december. En vooral de 3 laatste maanden waren heftig. Zij is toen overleden? Ja, 29 december. 2 dagen voor het eindjaar. Wat vond zij van jouw Lego-hobby? Nou, ik denk dat ze het prima vond. Als ik maar niet te veel in de weg stond. En helpt het Lego er nu bij om je gedachten weer te ordenen? Ja, zeker. Want gisteravond zat ik hier lekker aan te prutsen en dan denk ik van, hey, ik ben toch weer lekker bezig en dan denk ik niet aan iets anders hoor. Dus dat gaat prima. En er staat nog iets leuks op poten. Je kunstwerkjes, want zo kunnen we ze wel noemen, ja, zeker. Die mogen straks geëxposeerd worden in het Industrieel Museum. Ja. Zo hé, mooi, mooie opstelling zo. Alois, wat verwacht je nu van de tentoonstelling? Gewoon dat mensen, kinderen kennis nemen van de modellen, misschien geïnteresseerd raken en genieten. Denk je ook dat als Tracy het nog kon zien, dat ze dan trots op je zou zijn? Ik denk het. Zeker. Waar Lego wel niet goed voor kan zijn. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van Zeeland de Week voor nu. Nog een fijne avond en tot morgen.